Kom, we gaan zelf tzatziki maken. Begin met de komkommer. Snijd deze door midden en verwijder de zaadlijsten. Rasp de komkommer en doe de rasp in een vergiet. Dat laat je heel eventjes uitlekken. Dan neem je een lekkere, dikke Griekse yoghurt. En daarbij doe je de komkommer, citroensap, olijfolie, verse teentjes knoflook en wat peper en zout naar smaak. Meng dat alles goed door elkaar en klaar is je zelfgemaakte tzatziki. Heet smakelijk!